Ding dong merrily on high, in heaven bells are ringing. Ding dong fairly the sky is riven with angels singing. Gloria, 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 Hosanna in excelsis. Gloria, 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 Hosanna in excelsis. Pray you dutifully proud, your evetime song, ye ringers. May you beautifully ride your evetime song, ye singers. Gloria, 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 Hosanna in excelsis. Gloria, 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 Hosanna in excelsis. Goedenavond Heerenveen. Goedenavond Annemeta. Goedenavond Iris Kroes. It's the most wonderful time of the year. It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle belling and everyone telling you'll be a good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all. With those holiday greetings and gay happy meetings.
Goedenavond. Welkom hier bij Kerstnacht in Sportstad. Normaal kom je hier misschien om te zwemmen, of te badmintonnen, of te turnen, of te klimmen, of te squashen, of wat kun je hier allemaal doen. Maar vanavond hebben we onze chique kleren aangetrokken en hebben we stoelen in een sportzaal gezet, omdat we met elkaar het feest van God op aarde willen vieren. Dit is jouw kerstnacht. Grootkoor, wat tof dat jullie er zijn. En Combo, wat zien jullie er fantastisch uit. Ga staan, want dit willen we natuurlijk even heel goed bekijken. En de kinderen zijn er. Wat zijn jullie met veel en wat is het hier lekker warm, hè? Ik zag al een paar zo wapperen. Pro Regen, ook jullie zien er fantastisch uit, maar jullie klinken ook heel mooi. Buiten zag u Advendo in de grote podiumwagen. Maar het mooiste is natuurlijk, of nou ja, het mooiste. We vinden het gewoon heel erg fijn, Iris, dat jij er ook bent. En de harp en de sfeer en de herinneringen misschien wel aan een paar jaar geleden toen Iris hier ook was. Wie van u was er toen ook? Ja, best wel veel. En dan ligt de verwachting heel hoog, hè, de lat. Ja, we zijn heel blij dat je er bent. En hier rechts van mij, voor u links, zit onze surprise act. Maar daar ga ik nog niet te veel over zeggen. Het thema van deze kerstnacht in Sportstad is verlangzamen. En er zit het woord samen in. Dus ik dacht, misschien is het leuk als we elkaar even welkom heten. Want dan voelen we ons meer samen. Zullen we even welkom zeggen tegen degene achter u of voor u? Welkom bij Kerstnacht in Sportstad. Welkom bij Kerstnacht. Nu kunnen we natuurlijk niet alle 3000 mensen een hand geven, dus u mag straks bij de afterparty rustig verder gaan. Maar nu is het wel een mooie opmaat om te bedenken dat we hier niet alleen als mensen bij elkaar zijn, kleine en grote, jonge en oude mensen, maar ook samen met de God van het leven, die ooit ergens ons begonnen is en met ons meereist door de tijd en bij ons is deze kerstavond. En daarom groet ik je in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Want deze God verlaat ons nooit. En was er ook bij toen in die stille, heilige nacht. Amen.
We zullen vrij zijn als we ons aan elkaar verbinden, zongen jullie grootkoor. Wat vindt u daarvan? Dat je vrij bent als je je juist aan elkaar verbindt. Daarover gaat het vanavond een beetje. En als ik zo nadenk over de tekst van het liedje, dan weet ik dat er heel veel plaatsen zijn waar mensen zich al aan elkaar verbinden. Waar mensen hun best doen om hun buurman of buurvrouw te leren kennen. Maar er zijn ook plaatsen waar mensen zich juist van elkaar afkeren. Je zou kunnen zeggen, er zijn lichte en donkere plekken op aarde. En het is goed om aan het begin van zo'n kerstnachtdienst eerst te bidden, juist voor dat licht en dat donker. Dat doen we met woorden, met een prachtig lied en beelden hier achter op het scherm. Ik nodig je vast uit, Iris. Laten we bidden. God, bron van ons leven, licht van kerst. Deze avond ontmoet u ons hier, de plaats waar we ons voor even aan elkaar verbinden. Waar we zoeken naar samen. Omdat we samen iets delen van een wonderlijk verhaal. Over een kind in een kribbe. Een kind dat leefde voor vrede en verbinding. U weet hoe we hier zitten. Wat ons vrolijk maakt. Wat licht is. En wat ons misschien verdrietig maakt of donker is. En we bidden u, draag alles wat we zijn, met alles wat wij dragen in uw handen. En draag zo ook uw wereld, zodat wij voor elkaar een licht zullen zijn. Children gaze, open mouth, taken by surprise. Nobody down below believes their eyes.
Ik weet niet of je nog tijd had om ook naar die prachtige film te kijken. Want een prachtige zangeres en zo'n prachtige muziekbrassband. Maar als je dat deed, dan heb je in die film ook ons stadhuis gezien, Krakstad. Ik weet nog dat ik in Heerenveen kwam wonen en even moest wennen aan die naam. Ik kwam uit Amsterdam. Daar was Krak iets anders, of Krek. Maar inmiddels ken ik de geschiedenis. En kan ik met trots zeggen dat dat ons gemeentehuis is. Misschien is je opgevallen dat Krakstad daar in het oranje was uitgelicht. Dat was op, ik ga het goed zeggen, 25 november 2019. Want dat was de dag waarop de Verenigde Naties heel de wereld opriep om alle bekende gebouwen in oranje licht te zetten. Orange the World heette die actie. Weet iemand waarvoor die actie was bestemd? Ja, geweld tegen vrouwen. Het is tegen geweld tegen vrouwen. En daar deed onze gemeente dus aan mee. Mooi. Wij als Stichting Kerstnacht vonden de gemeente dan ook een goed voorbeeld van een raad, van een instelling, van een groep die mensen helpt om te verlangzamen, aandacht te hebben voor een ander. En daarom hebben we wethouder Hans Broekhuizen gevraagd om voor ons het Kerstevangelie te lezen. Beste wethouder Broekhuizen, wat vindt u eigenlijk van Kerstnacht in Sportstad? Ja, en zeker als je hier zo kijkt naar al die mensen, en ik hoorde net 3000, zijn hier 3000 mensen? Dat is wel fantastisch dat we dat in Heerenveen voor elkaar krijgen. Dat 3000 mensen naar Sportstad Heerenveen komen om het feest van het licht te vieren, met elkaar, verbinding, samen. En bovendien, en dat heb ik vandaag wel even kunnen zien, dat wordt voorbereid en georganiseerd door, ik denk wel 300 vrijwilligers die hier meerdere dagen mee bezig zijn. En dat vind ik als wethouder en wij als gemeente vinden dat fantastisch. Mooi, goed om te horen. Wij gaan naar Lucas, denk ik. Heel graag. Goed zo. Lucas 2, vers 1 tot en met 6. In die tijd werd er een bevel van keizer Augustus bekendgemaakt. Hij wilde alle inwoners van het Romeinse Rijk laten tellen. Het was de eerste keer dat dit gebeurde. Het was in de tijd dat Quirinus de provincie Syrië bestuurde. Iedereen moest geteld worden in de plaats waar zijn familie vandaan kwam. Daarom gingen alle mensen op reis. Ook Jozef moest op reis. Hij ging van Nazareth in Galilea naar Bethlehem in Judea. Want hij kwam uit de familie van David. En David kwam uit Bethlehem. Jozef ging samen met Maria naar Bethlehem. Maria zou met Jozef gaan trouwen en ze was zwanger. Toen Jozef en Maria in Bethlehem waren, werd het kind geboren.
Lucas 2, vers 25 tot 32. In Jeruzalem woonde een man die Simeon heette. Simeon was goed en eerlijk en trouw aan God. Hij wachtte zijn hele leven al op de redding van Israël. De Heilige Geest was in Simeon. En die had hem verteld: voordat je sterft, zul je de Messias zien die God beloofd heeft. De Heilige Geest stuurde Simeon naar de tempel. Op hetzelfde moment kwamen ook Jozef en Maria naar de tempel. Zij brachten Jezus daarheen om alles te doen wat verplicht was volgens de wet. Toen Simeon het kind zag, nam hij het in zijn armen en dankte God. Hij zei: Heer, ik ben uw dienaar, nu kan ik rustig sterven, zoals u mij beloofd hebt. Want nu heb ik zelf de redder gezien. U hebt hem gestuurd om alle volken te redden. Hij is het licht, hij wijst de volken de weg naar u. Hij is de held van uw volk Israël.
de wereld delen. Kerst. Niets is volgens mij belangrijker met kerst. Niet alleen met kerst trouwens, maar liefde is ook heel erg belangrijk met kerst. Love is Christmas. Gifts are wrapped or there's nothing here to open. Love is not a toy, and no paper can conceal it. Love is simply joy that I'm home. I don't care if the carpet's stained, we got food up on our table. I don't care if it's gonna rain, our little room is warm and stable. Love is who we are, and no season can contain it. Love would never fall for that. We sing so scared that you'll mess it up when perfection keeps you hunted. All we need is your best, my love, that's all anyone ever wanted. Love is how we do, and no judgment overruled. Love, I look to you and I sing. Dank jullie wel. Hey, wie komt daar aan? Ben je met de auto gekomen? Dat heeft iedereen gehoord, we hadden geen toeter nodig. Zo, je bent met de auto. Ik denk dat iedereen wel even op die auto zou willen zitten. Jelte, hoe hard kan jouw auto eigenlijk? 120? 120 centimeter per minuut? 120 kilometer per uur? Laat eens zien. Doe nog eens een rondje. Hij is mooi op formaat. Nou, dat gaat uitstekend. Nou, je mag hem hier wel even parkeren, dan kunnen we er mooi nog even een tijdje naar kijken.
Eens even kijken of die inderdaad 120 kilometer per uur kan. Ja, nou, bijna door de geluidsbarrière. Zo, hier mooi zo bij die streep, uitstekend. Ja, kedeng. Dankjewel, Jelte. Ja, 120 kilometer per uur. Dat mogen wij soms ook met onze auto. Of 130. Maar ja, vanaf maart 2020 niet meer, hè? Of in ieder geval niet meer overdag. Dan moeten we 100 km per uur maximaal rijden op onze snelwegen. Minister van Nieuwenhuizen die heeft dat bekendgemaakt nadat er behoorlijk wat discussie was en misschien ook is over de stikstofuitstoot, dat is een goed scrabblewoord, van onze auto's. Toen die kwestie zo hoog speelde, toen waren er behoorlijk wat mensen die alvast 100 gingen rijden. Deed u daar ook aan mee? Wie reed er alvast zo dit najaar 100, waar je toen nog 120, 130 mocht? Tot groot enthousiasme van veel andere weggebruikers. En af en toe ook een beetje tot enige irritatie. Maar ik moet eerlijk zeggen, het was wel lekker. Lekker rustig aan. Het zal best even wennen zijn als we straks vanaf maart volgend jaar 100 kilometer per uur mogen op de weg naar Groningen of naar Leeuwarden. Maar dat we af en toe eens even wat rustiger aan moeten doen, is eigenlijk helemaal niet zo'n slecht idee. In Duitsland is er een onderzoeker en een schrijver. Hij heet Wolfgang Sachs. En hij schrijft een samenleving die altijd op de linker, dat is voor u hier, rijbaan rijdt, laat steken vallen op het gebied van samenleven en milieu. En deze Sachs die pleit er dan ook voor dat we af en toe eens even vertragen. Hij noemt dat selectieve traagheid. Nou, dat vond ik wel een mooie term. Ik denk, nou, daar zouden we dan vanaf maart eens even mee kunnen oefenen. Wie ook flink moesten vertragen, dat waren Jozef en Maria. Toen zij met hun pasgeboren zoon Jezus bij de tempel kwamen, werden ze stilgezet door een oude man. Ze kwamen bij de tempel omdat het in die tijd een wet was, zo zouden we in Heerenveen over na kunnen denken, dat je na 40 dagen een offer moest brengen aan God. Ja, ik weet niet of het helemaal bij iedereen met gejuich zou worden ontvangen, maar het was een teken van dankbaarheid dat je dat kind had gekregen en daarom ging je naar de tempel in Jeruzalem om God daarvoor te danken. Maar nog voordat ze de tempel konden binnengaan, kwam er een oude man naar hen toe. Ze liepen behoorlijk vertraging op, want de oude man nam het kind in zijn armen. En met dat kind in zijn armen stond hij niet alleen een beetje te vertragen. Hij begon ook te zingen. Dit kind, zei hij, is het licht van de wereld. Nu ik dit kind zie, is mijn leven compleet. Met dat kind in zijn armen was die man dus zielsgelukkig. Ik dacht, dat is een mooi effect. Maar hoe kwam het nou? Het kwam eigenlijk door die ouders. Want die ouders renden niet door naar het heilige der heiligen in de tempel, iedereen aan de kant, ellebogenwerk. Nee, zij lieten zich even stilzetten daar aan het begin van de tempel. Zij lieten zich zelfs stilzetten door een wildvreemde oude man. Zij gaven de ander even de ruimte en vertraagden hun plan. En later, misschien kent u de verhalen over dat kind, die Jezus. Vertraagde die Jezus ook behoorlijk vaak. Hij vertraagde bijvoorbeeld toen er een man in een boom was geklommen omdat hij zich wilde verstoppen en iedereen Jezus toejuichte. Toen stond Jezus stil en keek omhoog en zei, wat doe je daar? Kom en eet met mij.
Of hij stond even stil bij zieke mensen aan de kant van de weg. Bij kinderen die naar hem toe kwamen. Goed voorbeeld. Deed goed volgen. Over een paar maanden rijden wij dus allemaal netjes 100 op de snelweg. En dat levert ons dus een paar minuten extra reistijd op. Ik dacht, die kunnen we mooi gebruiken om te verlangzamen. Om bijvoorbeeld eens even een goed gesprek te voeren met degene naast je in de auto. Of om eens een goed gesprek te voeren met jezelf. En te bedenken, waar verlang ik eigenlijk naar? En met wie wil ik samen zijn? Misschien kunnen we die extra reistijd straks gebruiken om te verlangzamen. Meer oog voor mens en milieu. Want ja, iedereen is van de wereld. En de wereld is van iedereen. Amen. Dit is voor de misfits die je her en der alleen ziet staan. Die onder straatlantaarns eten en drinken bij de volle maan. Dit is voor degene die je overal herkent. En deze is voor jou en mij, want dit is ons moment. En ik hef het glas op jouw gezondheid. Want jij staat niet alleen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Deze is voor iedereen die passie heeft en die voor passie gaat. In het donker kan ik jou niet zien, maar ik weet dat jij daar staat. En ik heb het glas op jouw gezondheid, want jij staat niet alleen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen.
gaan met elkaar bidden. Maar daarvoor heb ik wat hulp ingeschakeld. En loop ik even naar die hoek daar bij het grootkoor. Want daar zitten Henk-Jan en Anja van de catechesegroep van Trinitas. En die wilden mij wel helpen met bidden. Maar het is wel heel spannend, hè Anja? 2 weken geleden vierden ze al kerstfeest. De catechesegroep van Trinitas. En toen ben ik even binnengevallen en ik heb gevraagd: weten jullie ook iets om voor te bidden? Nou, ze wisten wel wat. Dus we gaan eens even luisteren waar Henk-Jan en Anja voor zouden willen bidden. Laten we bidden. Henk-Jan, waar zou jij graag voor willen bidden? Mijn vader. Voor je vader. En waarom zou je voor je vader willen bidden? Dat ik dat zo'n best man vond. Ja. Het was een beste man, jouw vader. Ja, hij deed echt alles voor me. Hij deed alles voor je. Dat zijn goede herinneringen. Altijd zo gek niet bedenken. Je kon het zo gek niet bedenken of hij deed het voor je. Ja. Dankjewel, Henk-Jan. Ja, dat was, We bidden voor de vader van Henk en voor alle mensen die we missen en aan wie we goede herinneringen hebben. En Anja, heb jij ook een gebed voor kerst? Je mag het wel zeggen. Dat we aardig zijn voor elkaar. En ik weet toevallig dat Anja heel goed kan zingen. En dat we veel vuurwerk hebben straks. Tijdens de avond was Mark er ook en die zei: we moeten absoluut ook bidden voor hoop en liefde. Daar zeg ik amen op. Dank jullie wel. En ondertussen loop ik dan hier weer naar boven, want dan kan ik u wat uitleg geven over het volgende onderdeel. En dat is de collecte. Het is altijd leuk om gasten op je feestje om een gift te vragen. We doen het toch elk jaar omdat u weet dat we een stichting zijn. We zijn geen bedrijf met winstoogmerk en we proberen ieder jaar maar weer de begroting rond te krijgen. Daarom hebben we iets creatiefs bedacht. U heeft een papiertje gekregen als het goed is, met daarop 3 QR-codes, 3 tikkies. En daarmee kunt u bijvoorbeeld een gift geven aan Kerstnacht in Sportstad. En we zijn een stichting, dus u kunt het ook nog aftrekken van de belasting. Er zijn ook onze trouwe diakenen, die met gewoon een heerlijk ouderwets ponkje met een zakje langskomen. Ook daar kun je je gift in doen. En als u nou thuis denkt, ja, dat zakje zie ik niet en dat papiertje heb ik ook niet. Op de website staat ons IBAN-nummer. En daar kunt u ook de hele tijd en het hele jaar nog vrijelijk op storten. We hopen dat we zo met elkaar ervoor kunnen zorgen dat Kerstnacht in Sportstad een heel lang leven beschoren is. Van harte bij u aanbevolen. Hang all the mistletoe. I'm gonna get to know you better this Christmas. And as we trim the tree, how much fun it's gonna be together.
come to know too much already. I'll only hurt you if you let me. Call me friend, but keep me closer. And I'll call you when the party's over. Quiet when I'm coming home and I'm on my own. And I could lie, say I like it like that, like it like that. Yeah, I could lie, say I like it like that, like it like that. But nothing is better sometimes. Moet je laten zien, bewijzen. Ga ik iets op bewijzen? Is goed, is goed. This is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath,
stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what can gather. Your fever dream, can't you see getting closer? Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flying open. It's a picture in the pulpit and your blind devotion. There's something breaking at the brick of every wall, it's holding all that you know. So tell me, do you wanna go where it's covered in all the colored lights, where the runaways are brighter than night? Impossible comes true, it's taking over you. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. Colossal we come, these renegades in the ring, where the lost get found, every crown of the circus king. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. It's blinding, outshining anything that you know. Just surrender, cause you're coming and you wanna go where it's covered in all the colored lights, where the runaways are running the night. Impossible comes true, intoxicating you. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. It's everything you ever want, it's everything you ever need. It's here right in front of you. This is where you wanna be. It's everything you ever want, it's everything you ever need. It's here right in front of you. This is where you wanna be. This is where you wanna be. Where it's covered in all the colored lights, where the runaways are running the night. Impossible comes true, it's taking over you. This is the greatest show. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. This is the greatest show. Dames en heren, dit is Dansschool Hier. En ze hebben ons met hun energie laten zien wat verlangzamen is. Samen dansen, verlangen naar veel meer en af en toe een beetje vertragen. Tof dat jullie er waren. En nu is het de beurt aan ons. Ons slotlied. Ere zij God.
Iris Kroes zong het al. Ik hef het glas op jouw gezondheid. Want je staat niet alleen. Dat gaan we zo meteen doen. Er is chocolademelk voor iedereen. En voor de 18-plussers is er ook gluwijn. En dan gaan we van hier het kerstfeest tegemoet. Kerst met z'n allen, samen. En dat doen we gedragen door de zegen van de eeuwige. Ik wens jou een dak boven je hoofd, dat je huis een thuis zal zijn, je tafel vol met brood, dat je rustig slapen kunt, de hele nacht, dat er altijd iemand op je wacht. Een muur voor de wind en een vuur voor de kou, een jas voor de regen en een vriend dicht bij jou. Een muur voor de wind en een vuur voor de kou, een jas voor de regen en een vriend dicht bij jou. This little light of mine, I'm gonna let it shine.